er even, joh. Die met hierbij. Je mag wel opzetten. Het is correct een shutter, joh. Ja, dat. Is die voor jou, die liedje? Ja. Ja? Ja. Niet rustjes krijgen. Kom maar correct. Hey! Wat vind je ervan, Joet? Oh, prachtig. Ik ga nog nooit samen op station. Nee? Nee. Nooit? Nee, samen net, maar al die wijn. Het gaat goed met me. Ja, ja, ik ben nog net zo fier dat het nog komt, maar het komt er al. Oké. Ja, Het is er wel wat nakomelingetje zeker, of net? ja, maar dat hindert niet. Die wordt wel groot, ja? Oh ja. Ja, die wordt wel groot. Daar passen we wel op. Hè? Ja, ik ga het zien houden en daar kan deze ook nog wel bij. Zie je? Ja, nou, dan is dit de laatste. Ja, zo. Hè? Zullen we maar rekenen. En zie je hem jongen nog een pumpel? Nou, dat denk ik wel. Als we nog moed hadden, dan we dat echt nog. Even een bessensisje. Bessensisje bij ijs. Aha. En dan nog wat droog, wat fris of gewoon puur best? Nee, bessen bij ijsblokjes. Ijsblokjes. Ja. Oké. En hoe vol dan? Nou, dat zie je dan, hè. Maar je kan je niet rennen. Ik denk dat ik van nou had er wat leuke kerels binnen of zo. Ja, best. Dus het wordt dan lange nachten niet verder. Nou, doe dat maar. Ja. Zie ik je maar onderwerpen. Ja, Doe je? Ben je boze? Nou, goeie. Wat ben je aan dan? Ik zet, ja, ik zet de blom weer te plakken, want die moest een auto over de tent opzetten. Tje. Waarom heb je een tent opzetten? Nou, morgen hebben we een bruiloft in het dorp en die mensen verzamelen hier voordat ze voortgaan en nou, die kan net in het raamwetten staan. Hè? Dus, Jij bent dan de eigenaar van de kroeg? ja, Hoe is dat? nou, ja. Leuk. We zitten nu in oergangsmaanden. Laatste van de toeristen en eerst beginnen de verenigingen weer. Wat is nou de leukste vereniging? De biljarters. Ja? Ja, dat is wel leuk. Ja. We hebben 3 biljartverenigingen, dus daar heb ik alle soorten, alle slagmeesken over de vlier. De fralie en die Fralie? andere. Ja, wees. Biljarten die? Ja, tuurlijk. Sinds wanneer? Sinds wanneer? We hebben vliegen hier dus 30-jarig bestaan viert. Dus al een aardig skofkeer. Ik heb nog nooit een vrouw on biljet helpen. Nou, dan komt ze tot min in de kroeg. Nou, dat denk ik net. Dan komt ze net in een goede kroeg, want er zijn rondom vrouwensverenigingen. Oké. Ja. En is het dan ik fanatiek of hoe gaat het dan? Ja, het gaat meer voor de gezelligheid. Ja. Er zijn wel een paar fanatieken bij, waaronder ik zelf. Ja? Ja. Jij bent zo'n vrouwelijke biljarter? Ja, ik ben een vrouwelijke biljarter, ja. Ja. En ja, ach, het is gewoon gezellig. Het is gewoon hartstikke leuk. Ja. Ja.